Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De Leeuwarden spelen uit tegen Helmond Sport en de spanning bouwt zich stadig op. Nog 4 wedstrijden en de apotheose in de eerste divisie komt eraan. Cambuur hier deze week mooi nieuws te melden. De club die dat organiseert op een bijzondere manier. Hallo lieve mensen, Henk de Jong hier, op de middenstip. En ik heb nieuws, mooi nieuws. De geruchten zijn waar. Ik heb bijgetekend. Jullie zijn nog niet van me af. De komende 2 seizoenen blijf ik hoofdtrainer van onze fantastische club. Henk de Jong blijft dus nog 2 jaar haartrainer bij Cambuur. Zijn oorin de contract is verlengen. En de dragster die had nog 1 grote droom met Cambuur. En ik kon 1 keer dat absolute punt mijn meidje in een thuiswedstrijd. Dat we promoveren kampioen worden. Dat zou ik echt heel mooi vinden. Gewoon thuis. Ja, wat er dan gebeuren gaat. Hè. De laatste keer dat we gewoon dat we in de coronatijd man. Hè, dan moesten de supporters moest ik zeggen, jongens jullie moeten naar huis gaan. Maar dat moest met je nou vieren. Dan moest in een optocht moest Roljouwert. En dat hebben we de laatste jaren net meemaken. Dan moest naar de Aldenhoven. Ja, dat is mijn sportdroom. Cambuur maakt het een goed seizoen terug. Spelers ontwikkelen jaren en dus wie het voor de club net zo ingewikkeld om het contract van de Jong te verlengen. Henk die vertolkt natuurlijk een cruciale rol binnen deze club. Als boegbeeld voor supporters, sponsoren, media. Ze scanderen niet voor niks, elke wedstrijd zijn naam. Hij ligt daar fantastisch bij de fans, maar bovenal als hoofdcoach. En op dit moment ligt zijn waarde gewoon voor de club duidelijk op het veld. En daarom willen we ook samen met hem de komende jaren verder bouwen. En blijven met elkaar in gesprek over zijn rol in de toekomst. Maar we zijn heel blij op dit moment met de resultaten. Spelers ontwikkelen zich, spelers ontwikkelen waarde. Sportief doen het goed en naar behoren. We doen nog mee. Dus voor ons alle redenen om verder te gaan met Henk. Dan naar de wedstrijd. Helmond Sport dus, de nummer 12 van de eerste divisie. Maakt het een wisselvallig seizoen terug. Bij Cambuur binnen er wat personele probleempjes. Brian Nieling is geschorst, is er net bij, wordt vervangen door Floris Smant. Matthias Nati keert waarom van een blessure en dan is er nog de spitspositie. Jerry Hilteman had een blessure, kan net starten, zit wel op de bank. Hij had wat last en de Marciano we dat helemaal voet krijgen. En Jos dan kunnen we net druk zetten, terwijl hij graag wil. Dat zei ik het eerste gedeelte in van ouder aan de weekend, die wedstrijd Jong Utrecht. En we moeten hem wel fit houden, dat hij net met pine speelt, want dan kan het net voluit. En dat liep deze week goed. Ik denk dat er morgen weer 20 minuten kan, 20, 24 minuten. En dan zien we zien of we dat terugbouwen kunnen naar wat er nog komen gaat. Enig scheelt, de best wel wend om zonder echte spits te spelen. Jawel. En Balkie kent het goed, dus die zet druk, dus dan krijg je het Cambuur voetbal wat we graag willen. En dat wordt Jerry Hilteman niet graag, alleen dan ben je geblesseerd, dan wordt het net goed. Maar met Balkie, dan wist dat strijd en pasjaars en snelheid voorop. En dit is de opstelling van Cambuur. Met Floris Smant in het centrum van de verdediging. Hij vervangt de geschorste Brian Nieling. Al Haft onder rechterkant in de onval, want Jerry Hilterman kan net spelen. En dat betekent dat er wel eens een spitsplak warnière is voor Remco Balk. Nou ja, maar 16 doelpunten, dan moet je Dirk wel steen. Ja, dit is het nieuwe stadiontje van Helmond Sport. Ik zeg stadiontje, want er kunnen zelfs 400 man minder dan in het oude stadion. Maar het is toch wel een heel bijzonder bouwsel, maar een soort van trapezium aan de boetenkant. Dit is overigens de spits, Anthony van den Hurk. Hij is echt heel toeker en hij forceert hier in kans. Floris Smant zocht, maar die zocht echt dat Mercera komt. In de skiertjochter Vos in dit geval. Die liet dit gewoon terug geen overtreding. Maar het was wel degelijk de eerste kans voor Helmond Sport. En dit is de tweede. En die komt van de voeten van Sam Bisselink. Oh, wat wordt hier ongelooflijk matig geacteerd in de verdediging van Cambuur.
Bisselink die wit daar wel hier, maar hij komt alleen nog voor Thijs Jansen. Daar is de uittrap van de keeper. Dat is Wouter van der Steen. Ja, dan gaat Smanter toch tamelijk riant onder trog. En wat zit hij daar echt heeg? Dan moet er, nog wat dingen weer terug Mercera. Maar die komt echt te let. En zo is het Sam Bisselink die Helmond Sport op vastsprong zet. Nou goed, 22 minuten spelen. Ja, dan moet Cambuur wat dwaan. Nou, dat antwoord dat kwam tamelijk beteerd. Dit is Al Haft. Al Haft spelen een hele flatse wedstrijd trouwens, maar toch dit goed. Laat de bal aan naar Nathan. Poink! Jawel, puntje van de skoog van Remco Balk. Nummer Santje, tikt hij erin. En sjocht naar die kop van Balk. Hij zei door. Lid al die lokweensken maar wezen. Wij moeten terug. Hij hier dat heel goed in de gaten. Remco Balk. Opzet is aardig. Hè? Mooie kapbeweging van Al Haft. Mooi paasje naar Narti. Narti maar de voorzet. Van Boete speelde geen sprake. Nee, Remco Balk is zijn zinstander. En dat is in dit geval Flor van den Einden. Gewoon visten te rappen. Hij komt zo uit de reg van de Belgische verdediger Waai. En dan is het 1-1. En dan hebben we 23 minuten spelen. En dan is de wedstrijd onderwijs zo'n je en zo Cambuur het heft wat pakken matten. Maar dat is nog net echt het geval. Nou ja, dit is een schot van Duda. Maar nou vooruit, ik neem het wit. Oh, dit is Danny Makalies onder de pet. Zo'n je hem haast net herkennen. Hij is de coach van scheidsrechter Vos. En dit is Vos. Dat je het even weet hebt. En die Vos, die het verder net een hele bepalende invloed op de wedstrijd. Uit zijn dan misschien die penalty die die jammer hier aan Helmond Sport. Nou, je joeg net. Oh, dit is een hele dikke fout natuurlijk. Want daar kan Mercera daar tussen komen. Dat kopbaltje, ja, dat is net zo handig. Tja, daar komt de bal de diepte in. Dan gaat daarachter on Brian van Hoven. Maar die had net in de gaten dat Mercera hem in de nekken hing. En die hier een wol variant kennen. Want er weer Remco Balk werd. Nou kies hij voor een schotje in de Lietse hoeken. En ja, dan is het Van der Steen die terrorieën maar weet. En zo is het nog altijd 1-1 in deze wedstrijd. Balbezit voor Theo Golliaar. Dat is een Zwitser in de selectie van Helmond Sport. Ja, die combinatie die wien soms net onaardig. En dit schot, ja, dat is net een onaardig schot natuurlijk. Dan moet Thijs Jansen echt even in actie komen. En is dit dan een penalty voor Helmond Sport? Ja, ik zei Vos, die neemt zijn beslissingen. Soms eigenzinnig, eens even Sjen. Dit is een wonderbaarlijke redding trouwens van die keeper Thijs Jansen. Die gaat naar de hoeken. Daar komt die bal net, want die wordt verjochting veroordeeld. En dan pakt hij maar de voet. Jerry Hilterman. Hij moet in de tweede helft erin komen. Want het rent van geen meter maar Al Haft daar op die rechterkant. Viersten te flats. Maar het is Helmond Sport die er weer uitbreekt via Daneels. Ja, razend gevaarlijk hè, er op die linkerkant. Daneels maar het schot. En weer moet Thijs Jansen in actie komen. Deze bokst hij er goed uit. Dit is de man die het schot losliet. Lennart Daneels, een Belg. Hele handige speler die het hier Galvez eigenlijk steenlid. De lange hoeken kiest. Maar dan zijn de kwaliteiten van Thijs Jansen onrint. Het was aangenaam verpozen in het Lietse stadion. Shit, daar is het hele volle vak van Cambuur supporters. 380 man wie in de mij reizigen. En deze vrije trap, ja, die komt dan uiteindelijk krek net echt lekker om bij Jerry Hilterman. Die in de tweede helft dus in het veld komen is voor Al Haft. Hij rekt en strekt hem aan alle kanten, maar hij rekt de bal net. Dit is Pauwels in balbezit. Pauwels. Ja, altijd bewegingen bij Pauwels. Altijd bewegingen. Maar nou leidt hij maar naar de rechterkant. Balk. Balk zoekt zijn man op. Kan hij hem voorkrijgen? Ja, dat kan hij. En daar komt Thomas Paul. Oei. Thomas Paul. Dit weer echt een hele grote kans in de 70ste minuut voor de linkervleugelverdediger van Cambuur die in het veld komen is. Er is nog wel wat druk van Fatjonik. Maar hij hier erin kennen. Maar het bleef 1-1. Ja, en dan is het een dreig verhaal van Cambuur dat in de tweede helft wel wat dominanter wie als Helmond Sport. Maar ja, dat komt er zo nou en dan echt nog wel aardig uit. Hier. Golliaar laat hier de bal naar de linkerkant. Komt de voorzet. King kop worden. En dan is er een prima redding op een ei van Thijs Jansen. De kopbal. Die is prima. En die kwam van Tariq Essakati. Even de naam goed uitspreken. Tariq Essakati. En onthoud die naam even, want die liet hem dadelijk nog wel een keer zien. Dit is Helmond Sport weer in de onval. Ja, ze kregen de guit even te pakken. Dit is een ongelooflijk mislukt schot van Theo Golliaar. Mark Diemers denkt inleveren. Ja, en dan kijk, daar is hij weer. Tariq Essakati. En ook dit gaat net goed voor Helmond Sport. Dit rent
maar de nederige Mazzeloa van Cambuur. Maar shit, dit is visten te laconiek van Mark Diemers. Die levert die bal Sam maar in bij de instappende Enric Ostrich. 4 minuten kwamen erbij. Die ben haast om als deze corner van Mark Diemers nog komt. Ja, wie Kooistra kopt hem nog in. Wordt nog van alles die in terug balk om die bal te rooien. Komt hij voor de voeten van Tony Rulke. Die kan goed zitten, maar dit schot gaat nooit. Dit is trouwens van Mullen. Maar het weer wel degelijk Rulke die dat schot losliet. En zo eindigt de wedstrijd tussen Helmond Sport in Cambuur in een 1-1 stand. En aan de lichaamstaal is duidelijk te zien dat Cambuur daar bepaald net tevreden mee is. Het weer een teleurstellend resultaat. Ja, op basis van de tweede helft zien we volle meer vertjeren natuurlijk. Het speelt nu het wedstrijd. En die domineren we gewoon de tweede helft. De eerste helft joegen we na het eerste kwartier wat wij. Ik trok de goal die we schenken, maken we gelukkig gewoon een hele mooie 1-1. Maar hier werd even net goed voorkomen. In de rust hebben we dat al verloren. En de tweede helft hebben we het eigenlijk net weer moeilijk gehad. We hebben eigenlijk net maar in de problemen komen. En we eigenlijk oppermachtig. Ze speelden in een systeem die moeilijk is. Ik denk dat zij het ook goed doen. Ze hebben dit seizoen meerdere keren laten zien dat ze op deze plek ook staan. Dus het was inderdaad wel een moeizame avond. Wat betekent dit? Maar we tweede plak verjitten of best Safir dan niet? Hoe zit het erin? Oh, ja, daar wist steeds ook erin zitten. Ik ben al vanaf de eerste seconde ben ik hartstikke reëel. Maar nog een uitwedstrijd spelen, die hebben we gelijk spelen, daar kan je mee leven. We hebben het geprobeerd. En we zijn plaatsvol meer voor de na-competitie haast. Ik denk dat we nog 2 punten of 1 keer winnen moeten. En dan moet de rest alles winnen. Maar daar ben ik voor plaats. Mijn doel is dat. En later komen we heel tegen bij de tweede plak. Maar ik denk dat we daar nog 4 genoeg voor binnen. Wat mij betreft moeten we nu gewoon, we hebben nog 3 wedstrijden, die moeten we allemaal winnen. En of dat dan play-offs wordt of directe promotie, dat zien we dan wel. Maar stel dat het play-offs wordt, dan wil je ook niet met een nagevoel die play-offs ingaan. Je wil nu gewoon 3 potten winnen en doorpakken. En dat je echt met een goed gevoel of die play-offs ingaat of eventueel direct promotie kan afdwingen. De staan, Volendam is al promoveerd, kan kampioen worden. Komen de snijn. In de thuiswedstrijd zijn Excelsior. Ja, dat zit op het vinkertal voor plak 2. ADO Den Haag ek, Dordrecht ek nog wel. In Cambuur, ja, jek het nou toch een beetje. Het zal wel een nieuwe competitie worden. Na een week, dan zit de nummer lijst op het programma in het eigen stadion. Vitesse had ondertussen 30 punten in mindering gekregen. Onderom maar zo'n uit 34. De blik ken op de nijcompetitie. Onkomende vreed speelt het Cambuur weer thuis in Vitesse. En dat betekent dat wij er sneur weer binnen. Ontan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken toch bouwgroep Dijkstra de Reisma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer.